Daar gaan we. Pokemon Arceus. Lang geleden dat ik een video heb gemaakt. Iets wat ik al heel lang wilde doen, maar gewoon niet zoveel tijd voor vind. Maar ik ben terug. En het is eigenlijk wel mijn idee om hier echt een walkthrough van te gaan maken. Dus vinden jullie dat leuk? Schrijf dat vooral in de reacties. Want dan weet ik ook een beetje of jullie dit zien zitten. We gaan zoals altijd lekker voor Engels. Ook omdat ik die andere talen niet kan spreken. En dit wordt een raw, unedited first video van de walkthrough. Ik hoop dat we onze starter kunnen kiezen. En ik heb expres heel weinig video's gekeken. Omdat ik gewoon niet zo van die spoilers en zo allemaal hou. Dus ik weet natuurlijk een beetje van de dynamics en al die dingen wel. Maar ik heb niet gekeken naar alle walkthroughs en reviews die er op dit moment al waren. Ik wilde gewoon een beetje vers ingaan. Dus jullie gaan er een soort van vers in. Afhankelijk van of jullie de video's hebben gekeken die al online staan. Hier staat welcome to my realm. Located both beyond time and space. Heel erg cool. Ja, we zitten echt in het verleden. Oh, cool. We praten met Arceus. Now I wish to know thine appearance. Ja. Ik vind dit wel heel erg leuk, dat ze die character customization doen. What is thy name? Oh, heel mooi. Ik weet niet hoe jullie je altijd noemen, maar in een Pokémon game ga ik altijd gewoon voor mijn eigen naam. Want ja, ik ben zo'n Pokémon nerd die dan ook heel graag relaties wil opbouwen met zijn eigen Pokémon. En nou, dan moet ik wel gewoon Romy heten. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dit zich gaat uitspelen. Soon thou shalt find thyself in a world strange to thee. Dus ik zal naar een wereld gaan die ik niet ken. A world inhabited by wondrous creatures that humans call Pokémon. Voor iedereen die het niet weet, Pocket Monsters. Dat is waar de naam Pokémon van komt. Romy. Seek out all Pokémon and thou shalt find me once more. Heel gaaf. Ik heb Diamond gespeeld, ik heb Pearl gespeeld, ik heb Ultimate gespeeld. Of Platinum gespeeld. Maar ik heb nooit Arceus tegengekomen. Ik was toen ook nog te jong om goed te begrijpen wat het allemaal was. Als in te jong, ik zat denk ik op middelbare school ergens. Maar goed, toen was ik nog niet zo nerdy. Invested in IV training, EV training en al de wat diepere dingen aan de Pokémon games. Kijk, we zien er dus gewoon uit nu. Volgens mij vallen we gewoon in de oude wereld van de region van Sinnoh. Voordat het Sinnoh genoemd werd. En dat is Arceus. Heel erg episch. Wauw. Lijkt wel een revive, maar dat zal het wel niet zijn. Dit is wel heel erg gaaf. Worden we nu gewoon slapend meegenomen naar een nieuwe wereld? Pokemon Legends Arceus. En ja, wederom, omdat ik niet van spoilers hou, heb ik niks opgezocht. Maar het lijkt er wel een beetje op dat we met Pokemon Legends, dat ze heel veel kanten op kunnen. Hè? Dit is Pokemon Legends Arceus van de Sinnoh region. Maar er is een grote kans dat ze dit voor andere games ook doen. Wake up. Oh, do wake up, won't you? Oh, kijk eens, we zijn er gewoon. We zijn er gewoon al. Are you alive, my girl? Wie praat er tegen ons? De professor. We zijn hier gewoon gedropt. Door Arceus, denk ik. Op het strand. Kijk, heel veel mensen hebben wat tegen de graphics. Maar uiteindelijk heb ik zoiets van, ja, weet je, het gaat me gewoon vooral om de gameplay. En ik hoop natuurlijk dat de graphics daarbij hartstikke mooi zijn. Maar ja, wat ik al zei, het gaat me om Pokémon. You gave me quite the shock falling from the sky. Dus we zijn ook echt gewoon gevallen. But we're alive. Who are you? Wie ben jij? I'd like to ask you the same. I mean, you fell out of the sky, you understand. Come now, who in the world does that? Hij wil gewoon ook weten wie wij zijn, want wij zijn gewoon uit de lucht komen vallen. Goeie vraag. I must say, your clothing is unusual. You wouldn't happen to have an acquaintance in these parts, would you? Ik heb geen idee. Ik weet het niet. I see, you seem to be in a bit of a pickle. Might I offer some directions? Do you have somewhere around here you could stay? Nee,
Nee, we zijn helemaal blank. We zijn hier gewoon doorgetransporteerd door een Pokémon-godheid. So, you don't know anyone here and you don't even know where to spend the night. Well, this is a proper pickle indeed. Are you quite sure you'll be able to survive? Well, we've got quite the knowledge, so I guess we will. Maar ik zou het wel mooi vinden om zo'n Pokémon-vriend mee te nemen. Ik weet al natuurlijk voor wie ik ga. I see, well, no gentleman would abandon a person in such need. Dat vind ik wel een hele goeie. Dus we mogen gaan kiezen. En ik vind dat niet heel moeilijk. Want ik heb, zoals veel van jullie misschien weten, alle oude spellen, of de meeste oude spellen allemaal gespeeld. Vanaf generatie 1 ben ik erbij. Dus ik ga voor Cyndaquil van Gen 2, want dat is gewoon mijn kindertijd. Dus het was niet heel moeilijk. I'd completely forgotten I had just caught up with these 3 runaway Pokémon when you tumbled out of the sky. It's almost as if they knew you'd appear here. Dat is wel lullig. Want ik ga ervan uit... Of course I do. Ik hoef daar niet de uitleg van. Ik ga ervan uit dat we gewoon eentje moeten kiezen. My, that's a relief. Though you fell from the sky, it seems you have some common ground, eh? Well, these 3 Pokémon belong to me, mysterious creatures that they are. Oh yes, and what might your name be? Oké, dus ik mag hem vertellen dat ik Romy heet. Die 3 Pokémon heeft hij net verteld zijn van hem. Die zijn weggerend, maar hij heeft ze weer gevonden. Of ze gingen hierheen rennen, dus kans dat ze een van mijn nieuwe partner Pokémon worden. En dat weten we eigenlijk al. That name has quite the ring to it. Mijn naam dus. I imagine it must have some lovely meaning. Dat weet ik eigenlijk ook niet. Oh, but I do apologize. I haven't even introduced myself. My name is Leventon. I'm something of a Pokémon professor. Heel cool dat ze dat dus toen al hadden. That is to say, I'm a scholar seeking to deepen our understanding of Pokémon. Heel erg leuk. Ik ben ook een academicus. Dus ik kan me helemaal vinden met het hele professor en onderzoek gebeuren. Oh, ze maken het niet makkelijk voor ons. Oh, blast and bother my darling Pokémon. Why must you run from me again? Het is echt een goede voorbeeldtrainer, deze kerel. I'm terribly sorry, but do you think you could help me round them up? I beg you. Wait, you 3, wait! Oké, cool. We gaan kunnen lopen, denk ik. Ik ben heel erg benieuwd. Het staat ook op het scherm. Het geeft wel een beetje Zelda-vibes, hoor. Ik bedoel, de graphics, ja, I know. Maar het is heel realistisch gemaakt. En het lopen... Dash? Dash lijkt gewoon een dash. Volgens mij heb ik, als ik hem ingedrukt hou, niet per se dat ik harder ga lopen. Hier is een chat. Kan ik hier naar binnen? Ik heb wel een pijltje omhoog voor een tas. Nou, ik heb al 7 minuten gespeeld. Survey tips, game control settings. Nou, daar komen we allemaal later wel een keer in. Ik vraag me af, want als het goed is, maar ik heb waarschijnlijk nog niet een echte tas. Kun je ook dingen verzamelen. Ik vind mijn sandalen wel heel cool. Het is wel comfortabel. Kan je in ieder geval veel mee lopen. Nou ja, je ziet inderdaad, je zag het net misschien een beetje dat het een beetje bij aan het spannen is. Maar ik ben wel benieuwd, wat dit is. Het is... There's a glowing beeping object over there. Oké. Misschien is het onze smartphone, maar ik denk het niet. Investigate. Want die was blauw, volgens mij. En dit ziet er wittig uit. Het is een Arceus phone, denk ik. You found something that resembles a phone. It's probably your phone, but it's changed shape. You feel a strange power emanating from it. We denken dus dat het... er staat net van, ons telefoon waarschijnlijk, maar het is van vorm veranderd. Dus echt heel erg cool. Ook cool trouwens, want hoogstwaarschijnlijk gaan ze hier natuurlijk ook hoesjes voor onze echte telefoons in real life van maken. Het is wel episch, maar wel heel groot en onhandig. A message appeared on the screen. I bestow upon thee this arc phone. And thy mission, seek out all Pokémon. Nou, dat komt goed. Wat ik wel weet is, dit is echt een spel waarvan ze willen dat we dus echt heel erg veel grinden. En daar hou ik heel erg van, dus ik heb daar heel veel zin in. Maar ook dus als je een Caterpie tegenkomt, of ik weet niet hoe het in het spel zit, maar Shink zit er in ieder geval in. Ik ben ook gewoon benieuwd. Oh ja, daar lopen we gewoon overheen. Oh, cool gedaan. Kijk, daar staat... wat was het nou? Niet Lavender. Leventon? Zoiets? Oh, alas. Yet another miss. Wat een arme man. I'm glad you've come to my rescue, my new friend from the sky. I tried catching my little runaways by tossing some Pokeballs their ways, but I'm not the best at this sort of thing, you see.
I'd love to give you a go at it, but perhaps I should tell you a bit about these 3 first. Oké, cool. Hij gaat me wat uitleggen. En dan mag ik Pokéballs gaan vangen, want het lukt dus hem niet meer om zijn eigen Pokémon te vangen. Now, that one is Rowlet. It's a grass Pokémon. Rowlet can photosynthesize like a plant, and apparently it battles using its sharp feathers. So cute. Dit was ook mijn starter in Sun and Moon. That one over there is Cyndaquil. The fire burning on Cyndaquil's back will flare up whenever it's surprised or irritated. Boom! En Oshawott. Nou moet ik zeggen dat ik... dit is van Black and White. Dat heb ik niet heel veel gespeeld. Dat heb ik gewoon gespeeld, uitgespeeld. En daar hield het ook een beetje bij op. The Pokémon near the pond is Oshawott, a water type. Oshawott naps while floating on the water. And it can battle using the shell-like object on its belly. En dat is wel heel erg lief. Maar ja, ik weet eigenlijk al voor wie ik ga. Oh my, I nearly forgot to cover the most crucial thing. How to go about catching Pokémon. Ja, en die moeten we dus echt gooien. Here you are, my girl, Pokéballs. Throw these at Pokémon to catch them. En dit zijn ook echt oude mechanische Pokéballs nog. Kijk, we krijgen er 50. Dat is mooi. A Pokéball, a mysterious ball that can be thrown at wild Pokémon in order to obtain them. These balls can be crafted by hand if you gather the necessary materials. Ik ben heel erg benieuwd hoe makkelijk en moeilijk dat is en hoeveel we ze kunnen kopen en zo. Maar goed. I do, but that won't do for an explanation, will it? I do apologize. Let me be more thorough. Now I've mentioned already that Pokemon are strange, marvelous creatures. What's so strange about them, you ask? Well, each and every Pokemon is able to shrink itself down to minuscule size. And that's where the Pokeballs come in. Pokeballs are a recent invention, you see. Throw one of them at a Pokemon and... why? The Pokemon will shrink down and fit inside the ball, comfy as it can be. And with that, you're caught by a Pokemon. Dit is wel interessant, want volgens mij hebben we nog nooit in een Pokémon game de echte uitleg gekregen. Ik dacht altijd van misschien dat het de baltechniek is of zo, dat ze dus inderdaad dat kunnen opzuigen en kunnen shrinken. Hier lijkt het een beetje erin hoe de Pokémon er zelf voor kiest. Het zal wel een samenwerking zijn van die twee. I know we've just met, but I'm afraid I've no one else to turn to. I'd be awfully grateful if you could catch my 3 runaways. Now, the proper technique is to take aim at the Pokemon, then let the ball fly. It's quite simple. Though far be it from me to say so, I suppose, given my own dire lack of skill in this area. Dus hij heeft ons verteld hoe het moet, maar hij kan het zelf niet zo goed. Pokemon can be caught by throwing Pokeballs at them. Hold down the ZR button to ready a Pokeball and take aim. You can keep moving around as you do, so use the right stick to adjust your angle and aim carefully at your target Pokemon. Release the ZR to throw the Pokeball. If it hits Pokemon, do not want to go. Oh, if you've ready the Pokeball but do not want to throw it, press the B button to cancel the throw. Nou, dat is heel obvious. Oké, daar is Cyndaquil. Maar ik zag ook overal wel dat je ook kan crouchen. Ik denk dat we dat nu nog niet geleerd hebben of zo. Oeh. Moet ik gewoon gooien? We've got it! Our first Pokemon! Wonderful! It seems like you've quite the knack for this Pokemon catching business, Romy. Jolly useful skill to have around here. Only 2 of my darling runaways left now. Alright. Ik vind het echt al heel erg leuk. Het is heel erg real. Het is natuurlijk mijn grote droom altijd geweest om gewoon opgezogen te worden naar een Pokémon-wereld. Altijd gezegd, mocht ik ooit helaas zeg maar in een coma raken. Oh, Rowlet heeft me wel gezien, dus dat is misschien wel gevaarlijk. Ik weet het niet. Oh, ze hebben niet een beetje een makkelijke auto-aim of zo. Het is echt... ik dacht, dan test ik dat ook even uit. Maar mocht ik ooit in een coma raken, dan, en ze kunnen de techniek zo doen dat ze je in een bepaalde wereld, of belevingswereld plaatsen, dan weet ik wel waar ik heen wil. I can hardly believe it, Romy. Incredible. You know, many people fear to even approach Pokemon. Never mind catch them. Bravo indeed. Ja, dit is dus de tijd voordat het echte Pokémon trainen en het echte leven met Pokémon een ding was. Dus men vond het spannend. Oké. Ik ga zo achter die boom langs. Ze zijn zo schattig. Zou dit werken? Ik vind de animaties ook wel heel cool van het vechten. Oh, hij is gewoon eruit gegaan.
Oh, dit was vast de bedoeling. Yes, I'm afraid that can happen. Pokeballs are hardly 100% foolproof. Give it another go, old girl. Nu komt hij wel, toch? Yes. Heel leuk, die fireworks. En dat je hem niet hoeft op te halen. Alhoewel dat ophalen nog best leuk was geweest, denk ik. En daar kom ik met de Pokeball. Zo leuk. Thank you very much indeed. Oh, what a relief to have them all back. You see, the 3 Pokemon you caught have only just arrived at the village to help with our research. They won't listen to anyone yet. And as I mentioned, they bolted from the village almost as if they knew you would come falling. Dus ze zijn ook maar net 3 dagen geleden in het village aangekomen. Of in het dorpje dus. Dus hij is helemaal onder de indruk dat ze naar mij zijn toegerend toen ik uit de lucht kwam vallen. But I must say, Romy, I was taken aback by how well you used Pokeballs. Oh, dat is ook echt, wat zou ik zeggen, 20 jaar ervaring natuurlijk. How is it that you catch Pokemon so ably when you've only just arrived here? Nou, ik ben van de toekomst. One can't help but think there's a reason you appeared here and now. Oeh, super high-tech. Hij zal wel denken, seek out all Pokemon. Hij is niet verbaasd. That object is an arc phone, you say. What an odd device. Could it be guiding you somehow? If you indulge me for a moment, there's something I'd like to share with you. Oké, dus hij gaat wat uitleggen nu. You see, I have a dream to compile this region's first complete record of its Pokemon. We in the field call such a catalog a Pokédex. Yes, a proper Pokédex is a wonderful work of research containing detailed records of all the Pokemon that can be found in a region. But in order to properly document Pokemon, one must, of course, catch them. And therein lies the rub, I'm afraid. Pokeballs have only just been invented, and not many have mastered the skill of using them. Daar kom ik natuurlijk. Enter you, a person with a clear talent for catching Pokemon. Your goal is to seek out every Pokemon, and mine is to have all those Pokemon caught. A situation ripe for teamwork, don't you agree? Come now, girl, what do you say? Shall we help one another? Oké, dus eigenlijk, voor de mensen die niet zo goed Engels kunnen, wat hij hier vraagt is, hij wil graag een Pokédex maken van alle Pokémon in deze region. Maar er zijn heel weinig mensen die heel goed Pokéballs kunnen gooien, omdat ze zijn pas net uitgevonden hier. En omdat ik daar zo verschrikkelijk veel skill voor heb, vraagt hij mij hier, ik wil ze allemaal vangen, die Leventon, of hij wil ze allemaal gevangen hebben. En jij kan goed gooien, so let's go. Dus ik zeg van, helemaal mee eens. Ik wil heel graag Pokémon vangen. Then whoever and from wherever you may be, I welcome you with open arms. We've a Pokédex to complete. Heel leuk. First things first, let's get these Pokemon back to the village. Then we'll sort out your lodgings and find you some proper clothes and a meal and all that. Ja, want als het goed is, krijgen we voordat we volgens mij 20 februari of mei of zo, ik weet het niet, dat weet iemand in de beschrijving wel. Daar kun je een speciale outfit voor krijgen. Follow me then, onward to Jubilife Village. Ja, ik was ook al aan het kijken. Ik denk dat ze kijkt naar die wolk. Met de thunder. Het ziet er heel spannend uit. Ik ben benieuwd of uiteindelijk misschien aan het einde of zo de reden voor waarom wij hier zijn ook wordt uitgelegd. Kijk, ook super gaaf. Het is sowieso al fantastisch dat het in een soort van Ancient Asia wereld is gezet. Thank you for your tireless work keeping us safe, my good guardsmen. Dat is ook belangrijk. Iedereen op de positie en de baan zien en waarderen. This young lady was of great assistance to me and my Pokémon, so I hope you'll forgive my bringing her into the village for a bit. Dus ze zijn echt niet helemaal fond of strangers hier volgens mij. Maar ik ben blij dat ik mee kan. We gaan even rondkijken. Heel cute. Veel dezelfde huisjes wel, maar hele leuke stijl. Het zou zo gaaf zijn als ze dit van elke region gaan doen. This way, if you please. Hij ziet er ook vrij modern uit al, voor zijn kleren. Jubilife Village. It's come a long way thanks to the galaxy.
exploration. This road we're on now is known as to the locals als kanaal avenue. Oh, ik word gejudged. Mensen denken natuurlijk, wat heeft zij aan? En mensen zijn dus bang om de village hier. She'll hear you. Oh no, she's coming this way. Keep walking, strangers. Ze zijn echt niet vriendelijk. Zou ik ook weg kunnen sneaken als de professor know that child? Oh, hij zegt van, hey, ik snap dat je wil exploren, maar je moet gewoon heen gaan. Leuk dat ze er zo in zit. Ja, ik zie er ook gewoon heel raar uit. Ze zijn dus heel erg bangig voor vreemdelingen en dat soort dingen. Ze laten daarom waarschijnlijk ook niet zoveel mensen naar binnen. Maar Lavendon zegt, oh botheration, I'd almost forgotten. I need to go and report that we successfully recovered the escaped Pokemon. Might I ask you to wait for me at the canteen? Ja, ik wil natuurlijk gewoon rondrennen en alles verkennen. It's just past this bridge here, then to the left, the wallflower it's called. Oké, nou, ik ga gewoon wel luisteren. Oh, your ARC phone is beeping. Somehow it seems to show where you need to go next. Use the button to view the map on your ARC phone. Oh, the minus button, yes. You can consult the map for guidance for your next destination, information on your mission and requests. You'll also see guidance markers when you're on exploring. Oké, handig. Dus ze vertellen ons waar we heen moeten gaan en zo. En zou die 18 ook staan voor de meters? Of voor de stappen? Of voor een soort van indicatie? Ja, dat dacht ik al. Kijk, dit is wel handig aan een open world. Dat dit dus kan. En we kunnen nu ook bij onze ARC phone. Oh, gaaf. En we gaan het helemaal kunnen ontdekken. Heel leuk. We hebben gewoon een gate. Oh, dat is de front gate. En we zijn dus door deze gate binnengekomen hier zo naar het strand. En er is een farm. Oh, ik hoop echt dat we onze eigen berries en zo allemaal kunnen growen. Investigate. Canala Bridge. Oké, cool. Bellamy. Oh, dat vind ik zo leuk kanaal. I'm pretty new to the village myself. I try to talk to everyone I meet, so I always learn something new. Kijk, Bellamy is dus wel nieuw. Ik wil zulke sandalen trouwens. Kijk hoe cool. Ja, eigenlijk wil ik alles ontdekken, maar dat wordt de volgende video. Ik ga wel even tegen deze meneer praten. Beauregard. Commander Kamado is fantastically strong. Rumor has it, he once sent a Pokemon flying with one of those sumo throws he's so proud of. Ja, want we kunnen volgens mij ook gewoon als poppetje interacten met dingen. Ik zal met deze meneer of mevrouw, meneer praten. En zien wat hij wil. Well now, aren't you awfully suspicious? The wallflowers for Galaxy Team folk only. We don't have seats for outsiders. Move along. Ze zijn echt niet vriendelijk, jongens. Dit is niet hoe je mensen wil opvoeden. Of überhaupt mensen behandelt. Who in the world are you? And what's that bizarre garb you're wearing? Ze zijn echt judgmental. Jeetje, jongens. A Pokemon could slice right through those flimsy excuses for clothes. Ah, ja, ik moet armorachtige dingen aan. For you to get in here, someone must have vouched for you. Was it Professor Lavendon? Do you two know each other? He's from a region a long way off. Not the most reliable sort, though, letting Pokemon run off and give him the slip and all. 3 more of them got away just a while ago. If I hadn't been resting up after some Pokemon dropped me with a move called Thundershock, I'd have corralled them for sure. Oké, dus er zijn weer 3 weg. Unfortunately, it's just as Ray says. I'm a clumsy sort of fellow, to put it mildly. Oh. Ja, jongens. Talking behind each other's back is gewoon slecht. Je moet niet achter je rug over mensen gaan praten. But everything will be quite alright now. Romy here has agreed to help us with our Pokédex. Nou, dat is natuurlijk onze rivaal. Deze Ray, of Ray denk ik. As in, she's going to join the Survey Corps? What makes you think that's a good idea? We can't just take it in any misfit who wanders out of the wilderness. Dus hij zegt hier gewoon van, wacht. Ze gaat ons team joinen. We kunnen niet zomaar elke vreemdeling die gewoon, en ook nog misfit, hè. Dus hij is gewoon afkeuren naar ons, omdat wij nieuw zijn. Dus dit zijn heel erg mensen, echt zo'n oud village life, die de buitenwereld gewoon niet zo goed kennen en bang zijn voor alles naar de buitenwereld. En vraagteken, I'll allow it. Ga?
zegt hij. Wie is dit? De commander? Assuming the individual can contribute to the survey crops, that is, or corps, that is. I am the captain of the Galaxy Team Survey Corps. You may call me Cylene. Oké, cool. Dus Cylene vouches for us. Mooi Cylene. Zij ziet er ook best wel modern uit trouwens, met die kleren. Professor Levinton has told me how to help secure his Pokemon when they slipped his control. How you helped. And now it seems he would like us to feed and house you in exchange for your ongoing labor. Dus we mogen daar gaan slapen. You look to be 15 or so. Quite old enough to work for your keep. But we can't simply take on a stranger who wanders in among us without any idea of their skills or origins. Gaan we een training doen of een test? Tomorrow we shall see if you can prove yourself worthy. Oh, cool. Aho, a most reasonable decision, Captain. Now, would you care to join us for a meal? I'm sure you've got plenty of questions for our visitor. Dus ik word morgen getriald. Dus dan gaan ze testen of ik wel goed genoeg ben om bij dat team te gaan. Maar we gaan eerst volgens mij eten. Maar Cylene wil niet mee eten. I prefer to eat alone, so I might appreciate my meals without distraction. Very valid reason. Ik ben benieuwd. Aloof as always, I see. Well, no matter. The rest of us can share a meal and some pleasant conversation then, eh? Benny, old chum, the usual potato mochi if you please, but make it for 3 today. Oké, heel lief dat hij wel lief is. Voor ons. Wonderful stuff, Benny. Much obliged. Your potato mochi never failed to please. Nou, we dus zijn dus lekker aan het eten. Where'd you find this stranger in the first place, professor? Ik bedoel, ik zit daar gewoon recht bij. Hij vraagt nu van, hey, waar heb je deze vreemdeling gevonden? Ik ben gewoon een persoon met een naam. Ah, well, you know that green hole in the sky? The one people call the space-time rift? Our new friend fell right out of it. Dus wij zijn door die thunderwolk gekomen, denk ik. Was that a joke? Hij knikt. Come now, I'm a scientist. My job is to observe and explain any and all phenomena. I concern myself only with facts. Dus hij gaat ervan uit, nee, dit is echt hoe het is gebeurd. En dan legt hij uit, now, you already know there are many Pokemon here in the Hisui region. Sure, they're all over the place, in the grass, in the forest, in the ocean. It's up to us, the survey corps, to study them and figure out what kind of creatures they are. Well, we know this much. Dus we weten wat dingen. Pokemon are terrifying creatures. It's all but impossible to know what kinds of powers they might possess, or what sorts of wondrous things they can do. But that's where Romy will come in. She successfully caught 3 Pokemon, 3 of them, in quick order, you understand. Nobody in the Galaxy team is capable of a feat such as that. This means we can finally begin our Pokemon research in earnest. Dus hij vertelt nu eigenlijk, sorry als je die geluiden hoort als mijn konijn. Het is een beetje wild als ik aan het praten ben, die wil dan aandacht. Maar hij vertelt ons dus eigenlijk hier dat wij de enige zijn in dat hele team wat gewoon een beetje capable is of Pokémon vangen. Dus dat is heel mooi. En Ray is nu ook onder de indruk. That's really something. We could count ourselves lucky when we managed to catch a single wild Pokemon while fending off their attacks. Ah well, to be perfectly fair, the Pokemon that fled to the beach weren't on the attack. But the key to catching Pokemon is getting close enough to aim your Pokeball well. And it seems that our friend is fearless enough to do just that. Dus hij zegt ook van, nou, die Pokémon die ik heb gevangen, die waren natuurlijk niet aan het aanvallen. Dus dat helpt heel erg, want het is vrij gevaarlijk dus dat ze jou wel fysiek gaan aanvallen. En dat deden die van mij natuurlijk niet. Maar ik was wel goed in het gooien, dus alsnog is hij onder de indruk. En Benny hier vraagt, does the Survey Corps really have the leeway to be enjoying a leisurely meal with this outsider? Hij is echt gemeen, man! Hij zegt, waarom gaan jullie eigenlijk gewoon, waarom doen jullie dit? Waarom geven jullie haar überhaupt aandacht? Your captain just ordered 10 whole portions of potato mochi, you know. The slow progress on that Pokédex of yours clearly has her on edge. Jemig, meneer. Hij is echt gewoon hard. Hij zegt hier van, hey, de commander of de captain heeft 10 van die maaltijden besteld. En hier dan echt van de slome progressie die jullie maken. Dus jullie komen eigenlijk niet vooruit. Die vooruitgang is te slecht. Die zorgt er vast voor dat ze, gestrest is en al die dingen. I'm sure we'll start to reign in the good captain's stress eating soon enough.
Dus die is gewoon echt aan het stress eten. Now have your fill, Romy. And think, if you make it into the Galaxy team, you'll never have to worry about a meal again. The team provides for all its members' needs, even if set members fell out of the sky. Dus als ik dat team kan joinen, zodat ze me voor altijd blijven voeden. Dat is een goede deal. Het is nighttime. Krijg ik ook mijn eigen huisje. Dat zou echt wel heel cool zijn. That was quite delicious indeed. Ik denk het niet trouwens, volgens mij leef ik in een tent. Maar dat is prima. You're awfully relaxed about all this. You do know that we won't get to have Romy join the Survey Corps unless she passes the trail. Not to worry, I have complete confidence in Romy's skill. Dus onze friend, I guess, rival friend Ray, zegt... hey, we kunnen nu wel allemaal tijd investeren in deze vreemdeling. Maar ja, als zij het niet die trial haalt, dan hebben we een probleem. Dan zitten we dit voor niks te doen. Dan moet ze gewoon weg. En Celine zegt hier nog even bovenop van... nou ja, laten we hopen dat al deze interactie niet voor niks is dan. Romy, was it? For tonight at least, we will provide you with a place to sleep. You may use our quarters there. Cool. Leuk. But if you fail to pass the trial we put to you tomorrow, you must move on. You will be expelled from the village to meet your fate and perhaps your death in the wilds. Jongen, wat is dit? Dit is geen kinderspel meer, jongens. Ze zegt hier gewoon van, nou, je mag vanavond hier slapen. En als jij morgen die test niet haalt, dan sturen we je eruit. Dan ben je gewoon gebanished. Dus verbannen. En dan sturen we je gewoon hier letterlijk naar van, dan zul je wat is het? Je destiny, je fate, je... nou, weet ik even niet zo snel. Maar je doel, zeg maar, van je leven, je toekomst, zul je gewoon tegemoetkomen. En misschien zelfs wel je dood in het wilde. In de wildernis. Dus dat is wel heftig, dames. Zo, ik ben 15, zeggen ze. En ze gaan me gewoon verbannen als ik dit niet haal. Als ik niet goed genoeg ben. Captain Shailene is like Kyushu, in a way. They're both plenty harsh. Nou, dat is wel zo, ja. Now, she simply puts on a stern front to help keep us all safe. At any rate, I think it's time we turned in for the night, eh? It's a good thing one can't fall out of the footings we sleep in here. I imagine our new friend has had enough falling for one day. And with that, I bid you both a good night. Nou, we gaan slapen, denk ik. Yeah, sleep tight. Still, people falling from the sky, that is some kind of story. Ja, Arceus heeft ons hier gewoon gebracht. Head to the Survey Corps quarters you've been assigned to. Ik denk dat we daarheen gaan. In een unfamiliar land. Enter. Het zou wel cool zijn als we ook echt moeten gaan slapen, bijvoorbeeld. Oh, ik hoop zo erg dat dit ons huis kan worden. Dat lijkt me echt heel cool. Gewoon homebase. Sleep until morning. Investigate. Is a jug used to store drinking water? Oké, cool. Hier blijf ik de kamer heet mee. Oeh. I pressed investigate. Ja. Oh, checking survey tips. Oké, to read them at any time, press the up button. Oké. Handig. To save your process. Press the up button. Oké, cool. Ja. Oh, ze leggen me nog meer uit of is het nu klaar? Extra sets of clothing. Dat zal ik wel morgen dan pas krijgen. Ik weet het niet. Super leuk huisje. Super leuk. En dit is denk ik storage box. Oké, ze willen echt dat ik ga slapen. Nou, dat is prima. Ik ga slapen. Rest until tomorrow morning. Yes. Zijn we nu aan het dromen? Super mooi dit wel hoor. Oef. Iets is naar beneden gegaan. Fireworks. De volgende dag. We worden hier wakker. Maar dat is iets voor de volgende video.
Dus heel erg leuk dat jullie hebben gekeken. Later vandaag upload ik de volgende video, dus dan ga ik hier verder. Maar voor nu is het tijd om te gaan editen, te uploaden en naar werk te gaan. En dan zie ik jullie later vandaag. Heel erg bedankt voor het kijken allemaal. En tot de volgende keer hopelijk.